Jolies omarmen. Ja, ik realiseerde me gaandeweg de voordracht en dat het eigenlijk vandaag een ontzettend klef thema is. Ja, en ik herkende mezelf wel in de verhaaltjes van Reinier. Maar dan de vrouwelijke versie ervan. En het schijnt dat Utrecht de hoogste eenzaamheidsgraad van het land heeft. Ja, dat stond in, misschien kan zijn in het lokale katern van het AD, een paar weken geleden. En daar gaat dit gedicht over. O Sole Mio. Een stad vol mensen, maar niemand om mee af te spreken en het spontane bezoek meer aan zuidelijke temperamenten toegeschreven. De Domstad als koploper in eenzaamheidsbeleving, al die zielen gekooid in het huishouden, al die stiltes in lichamen van steen. Oude vandaag, maar ook fitte hipsters worden erdoor geplaagd. Want tijdens de yogales ga je ook geen hele gesprekken voeren. Dan maar de eetclub als sociaal smeermiddel, maar weer niet voor oudere jongeren. Die hebben weduwen en wezen als eetmaatje in het seniorencomplex, weg van het magnetronmaal en het bord op schoot voor de tv. Erbij horen als basisbehoefte minder meedoen een gezondheidsrisico. Zo zijn bejaarden met spinnenwebben in het hoofd uit de brand en geven een invulling aan het rauwe bestaan. Zij zijn oud. Jij bent al jong dood. Ik verslind de ene serie na de andere met het bord op schoot. Alles wat jij graag zag, wat met terugwerkende kracht van ons samenleven verhaalt. De bank kraakt goedkeurend onder jouw gewicht. Er zijn er 2 van ons. De een is half, de ander is af. Ja, en deze moet ik even kwijt. Het hart op de tong. Draagkracht. Dat je dood bent, kan ik nog wel verdragen, maar niet. Dat het huis wordt opgedoekt omdat de buurt over je heen gaan heeft geklikt. Dat men overgaat tot de orde van de dag. Dat het aanmaningen regent die beginnen met: we condoleren u met dit verlies en we snappen dat u veel aan uw hoofd heeft. Dat je handtekening niet onder het testament en de zwager zijn tanden in het toegeworpen aas. Dat de nagelaten spullen van je ouders tonnen zwaar op mijn schouders. Dat ik als een rachende, niets ontziende bulldozer door de kamers ga. Dat ik de gloednieuwe bank niet aan de straatstenen. Dat ik je telefoon moet afstaan. Dat mijn accounts voor Marktplaats, Katawiki, huiselijk leven en interieur. Dat Outlook uit de lucht. Dat de lijnen met het ondermaanse eiler en losser worden. En als ik zeg dat ik zelf ook eiler steeds meer in rook opga. De zus me een veeg uit de pan geeft. Dat men niet snapt dat ik met rituelen de hiaten beheer en de dood bezweer. Dat ik rust en regelmaat vereer. Dat ik toch echt Outlook en geen Gmail. Omdat rouw geen fratsen toestaat. Dat ik liever langs antiquariaten en platenhandelaren dan online. Dat ik het rouwmanagement in eigen hand. Dat ik een grotere zielenpoot ben dan zij met hun drukke baan. Hectisch gezinsleven en gevechtscheiding. Want alles gaat voorbij behalve de dood. Dat er steeds meer van jou kwijt. Dat het kampeerstelletje in de kast verstoft en ongebruikt de doorn van definitief in mijn vel jaagt. Dat weduwen in films, woeste seks en rouwexperts al binnen een jaar een plaatsvervanger. Dat ik iedere dag door de wekker word teruggehaald en door het licht doorkliefd en geplet in het besef dat jij er niet meer bent. Dat ik nooit meer thuis en de wereld nooit meer zoals die was. Enkel nog in dromen en op kerkhoven kan ik verblijven. Alleen de ondoden, ontaarden en ontheemden snappen wat ik bedoel.
En tenslotte wil ik het verplegend personeel van het UMC omarmen. Dat in de laatste levensdagen zo geweldig voor Gerrit heeft gezorgd. En voor hen is het volgende gedicht. Theevalbestendig. Je mag een gegeven paard niet in de bek kijken en al helemaal niet het rendier van de kerstman. Maar het pakket voor witte jassen en schorten maakt de tongen binnen de ziekenhuismuren flink los. Van het is toch geen 1 april tot schrijnend dat de grootste werkgever van de provincie hiermee aankomt zetten. Dit jaar geen slowcooker, sapcentrifuge, smeltoven, tapasplank, grillmand, Spice Tower, blokrasp, lichtbladfontein of gouden tafelgerei, maar verplicht pannenkoeken bakken met het kerstdiner. De pannen inclusief bloem, eieren en rinse appelstroop. Dit om de onderlinge verbinding te vergroten, want heel Holland bakt ze bruin en oma's poffertjes smaken het best. Terug naar de eenvoud en het duurzame regionale. De woordvoerder van het UMC benadrukt de onschatbare waarde en dat de precieze inhoud nog een verrassing is. Maar uit het houtwol piept een Le Creuset, pan, beurre d'Isigny, ahornsiroop en een gouden legkip. Klachten hierover worden anoniem behandeld. De namen zijn bij de redactie bekend.